Joes. Fien, Jozefien, Jozefien, dat was niet stom gezien. Jij was al gauw in de rouw, Jozefien, met een miljoen of tien. Mijn moeder vond jou een... Maar koppie, koppie, Jozefien, dat had jij wel. Het tuinpad van mijn vader zag ik de hoge bomen staan. Ik was een kind en wist niet beter dan dat het nooit voorbij zou gaan. En die mooie wimpers, het was imitatie. En die witte tandjes, dat ging een glazie. En die volle borsten moest je in je jurk naaien. En je kan niet koken en niet bakken en niet draaien. Ik kan alleen met... Nou, doe er even drie bij. 1, 2... Heerlijk wil ik bij je blijven. Met dit vond vader wel wat lang. Zit mijn jasje goed, zit mijn dasje goed. Vader gaat op stap, heus mijn pochetje er, mijn sigaretje er. Vader gaat op stap. Hoi! Nou, ze zeggen niet veel terug. Nou, probeer het nog een keer. Oké, hoi! Hoi! Dat is een stuk beter. Nee, doe ik het baas heel goed. Die wat er van me trekt in mijn oude jas. Ik ben een geboren eenzaam mens, maar dat was mijn eigen zal zijn als een groot woord. Haat ik maar iemand om te houden. Twee zachte armen om me heen, straatje om. Zoals gewoonlijk elke avond, even straatje om, voor ik mijn ogen sluit. Natuurlijk! Want ze smaakt naar kersen, kersen, sinaasappel, sinaasappel, cola, pepermunt, karamel, ananas, maar ik zeg er wel bij, verboden vruchten. Verboden vruchten. Ja, heb je het heel goed. Dat is... Anders zie ik niks. Nee, dat zie je niks. Nee. Het zou jammer zijn als ik ze niet zie. Nee, het zou heel jammer zijn. Het zou nog meer jammer zijn. Wat? Als ze jou niet zouden zien. Mijn bril te slaan ervan. Ja, anders zet je hem toch even af. Oh, veel beter. Zal ik hem even aannemen? Nog een keer.